Kijk, normaal doe ik freestyle windsurfen. Dus dat zijn echt salto's en trucs in het water. Dus je gebruikt ook de golven. En ja, dit is eigenlijk niet echt te vergelijken. Een boord is heel wiebelig. Heb je heel veel balans nodig. En hier sta je, dit is gewoon natuurlijk, dat ijs is helemaal vlak. Dus in dat opzicht is het veel makkelijker. Er zitten gewoon ijzers onder eigenlijk een houten constructie. En daar vlieg je mee weg. Oh, dat gaat even. Koud of net? Ja, het is zo aardig koud, ja. Als je eenmaal bezig bent, dan is het echt wel heel warm. Want dan is het best wel hard werken. Maar ja, dat maakt het ook grote contrast mooi. Hè? Eerst Zuid-Afrika 30 graden en nu hier min 8. ja, dat is wel extreem. Maar goed, dat is leuk, die uiterste. Ik vind echt windsurfen leuker. Maar omdat dit 1 keer in de zoveel jaar is, vind ik dit nu wel heel leuk. Het is prachtig om te zien hoe fanatiek had ze doet. En ze stimuleert daarmee natuurlijk ook andere mensen. Want ja, in Friesland met al dat wetter, dan kitesurfen en windsurfen, dat zijn fantastische sporten. En natuurlijk als er ijs is, dan kun je naast het reedrijden, kun je dit ook doen. Nou, dat is dan geweldig. Ja, het was leuk. Harde wind. Het is goed om je spieren wat actief te houden, echt die windsurfspieren. Maar met mijn eerste wedstrijd over een maand wil ik mezelf natuurlijk ook niet blesseren. Dus je moet wel, ja, je doet wel misschien iets voorzichtiger dan normaal. Maar ja, dit is super mooi.